Ik ben Caspar en ik ben 23 jaar. Ik studeer aan de Universiteit voor Humanistiek en ik werk bij Tony Chocoloni. Ik hou van zwemmen, motorrijden en heel hard fietsen, hardlopen als ik mijn hoofd leeg wil maken. Nee, ik wil het niet zeggen. Het doet te veel pijn. Ja. Het voelt niet oprecht, want weet je wat het is? Want ik wil het niet, hè? Ik wil het niet. Alleen soms kan ik gewoon niet mijn behoeftes begrijpen. En soms kan ik gewoon niet de gevoelens die ik voel, of juist niet wil voelen, een plek geven. Dus het is niet dat ik dood wil. Het is gewoon echt niet dat ik die pijn kan voelen. Dus als ik dat zeg, dan zou ik liegen. Want het is niet zo. Oké. Waar stukje van? Nou, de passie met waar ik het mee uitspreek. Ik vind het een heel belangrijk onderwerp. Ik heb het ook heel lang ontkend. Dat dit gedachten zijn in mijn hoofd. En ja, en ik schrik er dus van dat het kwam van diep, had ik het idee. Ja. Ik ben opgegroeid als jongste van 3 kinderen. En ik was altijd het zonnetje in huis. Ik werd ook letterlijk zondagskind genoemd vroeger. Ja, je kan niet aankomen zetten dat je als zondagskind dood wil. Die paradox is zo groot. Dat lukt, dat vind ik, ja, not done of zo. Maar soms, ja, als ik het op tafel leg, ook wetende dat ik nog dit filmpje na mag kijken, kan ik wel zeggen dat ik soms de gedachte heb dat ik dood wil. Alleen nu kan ik het heel erg rationaliseren. Ik kan nu heel erg bedenken van, hé, maar wat zit er onder, welke emotie wil ik niet voelen? Want dat is iets waar ik wel achter ben gekomen. Het is nooit dat ik of iemand echt dood wilt. Het is dat iemand, of tenminste voor mij is het zo, dat ik de pijn niet wil voelen die ik heb ervaren of die ik ervaar. En daarin de echte behoefte ook niet kan begrijpen. Lieve Oscar, vanuit nieuwsgierigheid schrijf ik deze brief. Ook een beetje vanuit angst. Ondanks dat ik het graag wil, vind ik het spannend om mezelf bloot te geven. Verdriet vind ik lastig om te voelen. Als ik huil, zijn er bijna nooit tranen. De pijn zit te diep. Ik dacht aan jou omdat ik je vertrouw. Je komt op mij over alsof je vaak gelijk hebt. Ik gun het mezelf eindelijk om in te zien dat ik too much to handle ben en hulp kan gebruiken. Ik ben niet ziek, maar wil wel genezen. Dank Oscar voor deze unieke kans. Een once in a lifetime experience. Ik zie je snel. Hoi Casper. Samen zullen wij in de komende maand elkaar elke dag zien. Dus in totaal 30 keer. Dat is een andere vorm dan ik gebruikelijk doe met cliënten. Graag wil ik aansluiten bij wat er in het moment ontstaat en daarop aanhaken met zowel relevante theorie als een praktische ervaringsoefening.
Wat betreft mogelijke oefeningen kijk ik er naar uit om dingen te doen waar ik anders in trajecten nooit aan toe kom. Verder vind ik het superleuk om te zien in welke vorm we de brieven gaan posten. Daar komen we na een eerste sessie vast wel uit. We zien elkaar donderdag. Tot dan. Ik ben Oscar Wester van Holte. Als systemisch coach werk ik met hoogbegaafden, supergevoelige, ambitieuze mensen. Die soms door het systeem, door de beperking van het systeem, niet tot hun recht komen. Of dat ze zelf vinden dat ze niet tot hun recht komen. Ik heb hem ontmoet bij een klimaatweekend die niet doorging. Waarbij we hebben gekeken naar de psychologische kant van duurzaamheid. Daarin merkte ik ineens hoe snel hij bij mensen tot een kern kwam. In dat klimaatweekend deed ik met Casper een opstelling. Daarin bleek dat hij heel veel aan het dragen was voor iedereen. Eigenlijk in alle zwarte gaten in niet genomen verantwoordelijkheid stapte. Zijn vader kwam er ook in de opstelling, omdat hij overleden was. Die miste hij erg. En hij maakte toen een beweging eigenlijk naar hem toe. Dan zei hij, nou, dus je wil met je vader mee? Ik zei, hè? Wat zeg jij nou? Daar klopt helemaal niks van. Daar was hij nog niet aan toe op dat moment om dat toe te geven. Afgelopen zomer dacht ik, nou, ik ga Oscar even een appje sturen. Om te vragen of hij me wil helpen. Ja, een onduidelijke vraag zou je kunnen zeggen. Ja, oké, wat gaan we nou verzinnen? Want laten we iets gaan doen samen. Mijn normale traject bestaat uit 5 sessies. Dat werkt goed om thematiek omhoog te halen. Maar soms is al een thema heel erg bekend. Dus dat kan woede zijn, dat kan verdriet zijn, dat kan ik wil dood zijn. Dan vraagt dat eigenlijk om een soort hele diepe verandering. Die je niet per se met grote slagen kan doen. Dus dat gaat echt millimeter voor millimeter. En hij had ook als voorbeeld gegeven dat er mensen zijn die 8 jaar lang iemand begeleiden. Zodoende ben ik eigenlijk gekomen tot een traject van elkaar elke dag zien, een uurtje. En vervolgens elkaar een brief schrijven. Waardoor je eigenlijk taal en woorden vindt voor datgene wat dat nog niet heeft. Ik had het idee ook dat er iets bijzonders tussen ons was. Want dat ik misschien ook wel bijzonder was. Ik vind het leuk om eigenlijk de piketpaaltjes van vakgebieden, dus bijvoorbeeld van therapeutische of van systemische ook eigenlijk te verleggen. Dat hij ook belangrijk vindt dat het ergens over gaat. En je moet een beetje gek zijn om daarin te stappen. Als je iemand elke dag ziet, elke morgen een uurtje. Ondanks dat mijn studie ook begon in september, dachten we van nou, laten we het gewoon doen in september. Lieve Oscar, wat een ochtend. Na onze sessie voelde ik een mix van blije, boze en verwarde gevoelens. Heb ik dit echt nodig? Er gaat een vlaag van verdriet door me heen. Het effect van therapie is eigenlijk niet zozeer de sessie zelf, maar eigenlijk hoe iemand dat integreert in zijn leven. Nee, dat is eigenlijk wat we door dat brieven schrijven eigenlijk ook stimuleren. Wat fijn was om te erkennen, is dat ik moeite heb met mooie herinneringen herinneren. Omdat ze nog steeds gekoppeld zijn aan pijn. Wanneer kom ik uit deze berg? De brieven van Casper gingen in eerste instantie heel erg over, mag ik voelen wat ik voel? Dus eigenlijk uit de loyaliteit stappen met het familiesysteem dat het er niet over heeft. Dat eigenlijk niet goed weet hoe om te gaan met verlies. En dat al generaties lang. Het tweede dat mij opviel uit zijn brieven was dat hij aan het zoeken is naar zijn verhouding tot zijn vader. Zijn overleden vader. Niets. Daar waar papa naartoe ging. Ik mis hem. Als ik niet besta, bestaan mijn gevoelens ook niet. Wat als mijn vader zich nog rotter zou voelen door mij? Het leven gooit ons veel dingen toe. Daar is een deel van door het lot toebedeeld en ander leed is ons aangedaan. We hebben ons er hoe dan ook aan over te geven. Je mag wel slachtoffer zijn, maar je hoeft je niet aan die rol vast te houden. Wanneer het waait, zet dan de zeilen bij. Maar dat is niet het hele verhaal, want je hebt er ook recht op om stil te staan bij onverwerkte pijn. En pijn die misschien wel nooit helemaal weg zal gaan. Ik leerde ook hoeveel kennis Oscar had. Elke brief had hij weer een nieuw model uit zijn mouw getoverd. Helen is delen. Er moet een getuige zijn, een ander, die volledig aanwezig is en dit kan containen. Zodat je kan voelen wat eronder zit. Verdriet en pijn. Oscars brieven waren zo lang, dan had hij echt gewoon 5 kantjes tot aan 11 kantjes. En een dag heeft hij 11 kantjes geschreven over wat zijn analyses waren op de sessie. Dus toevalligerwijs ligt het nu voor ons. Ik weet niet waar ik dat ooit heb gelezen, maar dat was... sorry dat ik geen tijd had om het korter op te schrijven. Eigenlijk schrijf ik een soort boek, maar dan op maat. Om voorbij de berg van zware gevoelens te kijken, moeten we ons daar doorheen leren worstelen.
Hoe maken we soep van dat bord spaghetti van zware gevoelens? Hoe lopen we door dat labyrint van pijn heen? Dat hebben we mijn inziens te leren kennen, alvorens we aan de andere kant kunnen uitkomen. Ik snap wel waarom normale behandelaars dit niet doen. Want ik wil iemand elke dag zien. Elke dag een paar uur met iemand bezig zijn, ook in het schrijven. Het zoeken, het is wel een intensief proces. En dat ook natuurlijk in het weekend. Zo net kwam de gedachte weer. Ik wil dood. Waarom? Er is toch zoveel om voor te leven? En zoveel is er niet in de dood te vinden. Het was volgens mij net kerst 2019 dat mijn vader de hik kreeg toen hij in de auto zat, toen wij in de auto zaten naar wintersport toe. En dat was het moment dat wij zelf dachten, dit is misschien niet goed. En toen is hij naar de huisarts gegaan en toen bleek dat hij slokdarmkanker had. En toen in september 2019 heeft mijn vader een operatie zou die ondergaan. Alleen die operatie die is op het laatste moment afgekapt. Omdat ze erachter kwamen dat de kanker toch uitgezaaid was. Waarvan ze eerst dachten dat het niet zo was. Want eigenlijk vanaf dat moment zeiden ze van... je gaat niet meer beter worden. En toen was het richting de zomer en we merkten dat hij steeds magerder werd ook. En de gesprekken gingen wel echt over het leven. En over dingen die hij belangrijk vond en dingen die hij ons zou meegeven. Ik weet nog wel dat hij zei... veel plezier, Cas, en sterkte. En toen zei ik, en een beetje succes ook? Ja, ook veel succes. Ja, mijn vader was een warm mens en hij gunde ons het allerbeste. Hij had al vanaf dag 1 eigenlijk al besproken met onze huisarts dat hij euthanasie wou plegen. En toen zei hij dat het, wat was het, volgende week dinsdag of zo, 2 uur. Dat is zo raar, dat je weet dat het dan het moment is. Toen was het zover en ze gingen eerst een infuus aan hem geven, waardoor ze de euthanasie makkelijker konden plegen. En dan is het zo stil in huis. Zo stil. Niemand die praat. Ik legde mijn hand op zijn hoofd. Mijn andere hand op zijn hand. En ik ging naast hem liggen. Maar ik merkte dat hij bij de verdoving al weg was, omdat het was zo raar. Het was alsof ik zelf die prik kreeg. Want toen hij dus in slaap viel, voelde het echt
alsof ik in slaap viel. En toen werd ik erin meegezogen. En was ik gewoon in stilte. Was er gewoon niks. Helemaal niks. Ik had het nog nooit ervaren. Ik had het ook helemaal niet verwacht. En toen ineens was het echt zo, een hele diepe stem in mijn achterhoofd van, je moet ademen. En ik schrok wakker en ik was zo, en ik wist dat hij dood was gegaan. Dat is op zich een hele fijne manier natuurlijk om goed afscheid te kunnen nemen. Als er ook wat emotioneel ruimte voor is. Maar nog steeds, zeg maar, dat was zo'n impactvolle ervaring voor hem. Dat het eigenlijk was alsof hij zelf doodging. Dus een soort bijna doodervaring omschrijft hij het zelf. En toen is een beetje de gedachte gekomen van ja, maar het ene, ik wil niet meer voelen en ik wou gewoon met mijn vader zijn. En ik was al best wel dichtbij. Want ik had hem al, nou, ik zat een beetje tussen dood en leven in, heb ik soms het idee. Dus ik wist dat daar heel veel rust was en dat ik daar, dat vertelde ik ook, stilte en niet voelen. En als ik dan soms in de hectiek van het leven ben, dan denk ik wel eens, nou, die rust die ik toen ervaarde, die is aantrekkelijk of verleidelijk. De suicidaliteit bij Casper is echt een soort herenigingswens en is het een herhaling van zetten, een intergenerationele navolgingstendens. Dus iets dat in de familie vaker voorkomt en waardoor de dominante optie eigenlijk is van, nou ja, als het zwaar is, stap je er toch uit? Hoi Casper. Bij deze kort een aantal punten die mij opvallen vanuit onze sessie. Het thema was het jezelf leren emotioneel te containen. Bij je pijn leren zijn, die met aandacht en nieuwsgierigheid te onderzoeken. Het was fijn om te merken dat je dit zelf kon doen. Het ging je goed af. Ik voelde mij volwassen toen ik naar de pijn in mijn hart kon kijken en kon zeggen, dit is meer van papa dan van mij. Ik maak me zorgen over hierna. Wat als dit klaar is? Val ik dan in een gat? En wie gaat me opvangen? Of moet ik dat zelf doen? In de sessies gebruik ik eigenlijk verschillende werkvormen. Lichaamsgerichte therapie, dus echt het energetiseren eigenlijk van stemmen die we in ons hoofd hebben misschien, of deelpersoonlijkheden zou je kunnen zeggen, van woede. Ik heb ook met boomstammen heb ik ook op hout geslagen, zo, om agressie te tonen. Meer naar intergenerationele patronen ook kijken, dus hoe thema's ook daarin spelen. Want soms word je ook maar gewoon opgezadeld met een situatie en heb je je daartoe te verhouden. We begonnen elke sessie en we wisten alle twee nog niet precies wat we gingen doen. En dan kwam er ineens een ideetje van Oscar, of 3 ideeën. Dus bijvoorbeeld naar het begrafenisnummer van zijn vader luisteren. En dan ik maar op mijn motor de hele tijd overal naartoe cruisen waar Oscar naartoe ging. Gevoelens leren reguleren is eigenlijk een beetje als duiken, zou je kunnen zeggen. Als je te weinig lucht in je pak hebt, dan duik je heel snel naar beneden. Dus dan zit je voordat je het weet in de put.
emotioneel gezien dan. Maar als je te veel lucht weer in je pak hebt, dan stijg je weer op. Dan schiet je bijvoorbeeld in je hoofd en dan ga je alleen maar praten over het gevoel in plaats van het doorleven. In die zin zijn we voortdurend aan het oefenen met hoe zorg je nou dat je dat je als je naar boven wil, dat je dan inderdaad naar boven gaat. En als je naar beneden gaat, dat je dan weer een beetje lucht erbij kan. Hè? Zodat je wat regelmatiger gaat zwemmen. Want het kost heel veel energie om de hele tijd ups en downs te hebben. En natuurlijk is het leven wel ups en downs. Maar ja, je verbruikt gewoon veel minder energie als je een beetje egaler leert duiken. Of dat als je weet dat je hier hoog zit of heel laag, hoe je dan veilig weer jezelf naar binnen kan brengen. Lieve Oscar, de sessies gaan voorbij. Op het moment dat ik denk dat we er bijna zijn, gaan we toch nog dieper. Het was vandaag heel ongemakkelijk om de dingen die ik tegen mezelf zeg over doodgaan, tegen jou te zeggen. Gek genoeg zou ik dit nooit tegen iemand anders zeggen. Suïcidale gedachten zijn eigenlijk verschillende stemmen. En je zou kunnen zeggen, als het verschillende stemmen zijn die met elkaar praten in het hoofd, dan zou je kunnen zeggen dat het ook een soort persoonlijkheden zijn. Een soort mensen die een gesprek hebben, maar dan innerlijk. Nou, en dat innerlijke gesprek, dat is vaak zo beangstigend dat we eigenlijk ervan weg willen. Casper zei in een van de sessies, zei op een gegeven moment van, wat ik tegen mezelf zeg, zou ik nooit tegen een ander zeggen. Dacht ik, dat is interessant, want dat gesprek in je hoofd kan je ook namelijk naar buiten brengen. En naar buiten brengen kan je doen door bijvoorbeeld met verschillende mensen die stem representeren te werken. Nou, als je 1-op-1 werkt, kan dat niet. Dus dan kan je bijvoorbeeld wel Casper vragen om die persoonlijkheden te spelen. Die verschillende stemmen. Die allemaal ik wil dood zeggen, maar eigenlijk iets anders proberen te zeggen. Een van de hele sterke stemmen die bij Casper opkwam, die ik wil dood riep, die was eigenlijk heel erg boos en een soort dwingeland. Die zegt van, ga dood, dood moet je nu doen. En die vroeg ook om dat hij verantwoordelijkheid zou nemen. Nou, en suicidaliteit is in een zekere zin wel verantwoordelijkheid nemen, maar wel met veel gevolgen voor de omgeving. En vrij definitief. Een andere stem die bij Casper opkwam, was eentje die erg manipulerend is. Dus die gaat verleiden. Dus zegt van, nou, weet je, je kan wel even je tijd nog nemen. Weet je, ga nog wat leuke dingen doen. Naar de Grand Canyon en weet ik veel wat hij allemaal had bedacht. En dan ga je gewoon daarna gewoon alsnog. Weet je, neem gewoon je tijd. Het hoeft nog niet zo snel. Maar weet je, doe het wel. Het is gewoon het verstand. Dus daar is tenminste rust en daar hoef je niet om anderen te zorgen. Dus doe het maar gewoon. Maar wij weten dat. Dus die probeerde me eigenlijk erin te luisteren. Nou, dan had je ook nog een stem, een ik wil dood variant die eigenlijk heel begripvol was. Een soort begripvolle ouder zou je kunnen zeggen. Zeg van ja, ik snap je wel. Hè? Het is ook echt al die gedachten de hele tijd maar. Je komt er niet uit, zeg maar. Je hebt ook gewoon een oplossing nodig. Het geeft gewoon heel veel rust. Nou, en rust is gewoon echt wat je nodig hebt. Een andere stem die ook nog omhoog kwam was die van, ik noem hem dan maar even de universele verbinder. Dus eentje die zegt van nou, er zijn al meerdere mensen dood gegaan, opa, je vader, je stiefmoeder. Als je nou doodgaat, dan ben je weer gewoon weer verbonden. En ja, of je nou leeft of dood, ja, dat maakt eigenlijk niet zo uit. Maar als je dood bent, ben je in ieder geval met hen. Dus je geeft de mensen die wel om jou geven en die verbinding wel willen, geen kans. Het gaat erom dat we niet meer bang zijn voor de ongenode gasten, zou je kunnen zeggen, wat die stemmen zijn. En dat we ernaar leren luisteren, er in gesprek mee gaan, zodat we ook kunnen onderzoeken wat nou echt de behoefte is die eronder ligt. En als we dat kunnen, dan kunnen we die behoefte ook weer op een andere manier, met de levenden om ons heen, kunnen we de verbinding herstellen en weer opzoeken waar die daarvoor niet als mogelijk werd beschouwd. En dan helpt het heel erg dat als je als begeleider, coach of therapeut, of hoe je je ook noemt, dat je al dat contact met die persoon hebt. Dus het is vaak de eerste keer dat iemand erover vertelt. En als dat goed kan worden ontvangen, dan geeft het ook moed om dat met anderen te doen. Dus met mensen, in dit geval met Casper met zijn broer, met zijn moeder,
en met collega's zelfs. Ja. Als je hoogbegaafd bent, maar ook hoogsensitief, dan kan het heel goed zijn dat je niet helemaal ontvangen wordt op de manier die afgestemd is op jou. Omdat de wereld gewoon dingen niet ziet die jij wel ziet. Omdat je breder en dieper kan kijken. En omdat de wereld soms, of heel vaak, eigenlijk niet zo emotioneel literair is, om het zo te zeggen. Nou ja, ik heb ook regelmatig huisartsen die mij eigenlijk met de handen in het haar opbellen van wat moet ik met deze suïcidale persoon. Er zijn enorme wachtlijsten. Het is niet urgent genoeg voor een opname, maar diegene loopt er wel al lange tijd mee rond. En het kan elk moment toch wel ergens misgaan. Elke dag komt er wel in Nederland iemand te overlijden door suïcide. En ik vind dat echt zonde, want het zijn hele gevoelige mensen die ook eigenlijk de pijn van de maatschappij spiegelen, waar we niet naar willen kijken. Namelijk zijn alleen maar bezig met groeien, meer, in plaats van met minder. Terwijl dat misschien, gezien de klimaatcrisis, best wel een hele goede weg zou kunnen zijn. En dus we hebben hele gevoelige zielen nodig, die daar contact mee hebben, met die onderlaag, met de onderstroom, met alle mensen die worden uitgesloten in andere landen, met alle dieren, met de natuur die we eigenlijk kapot maken. Dus we hebben die zachte kant eigenlijk nodig, maar ook de intelligentie en de hoogbegaafdheid en het breed en ver kunnen kijken, die ook vaak deze mensen die suïcidaal zijn hebben, die wat meer hulp eigenlijk nodig heeft in het aansluiten en het aansluiting vinden bij mensen die hier staan in hun bewustzijn en helemaal niet verder kijken dan de volgende vakantie. Lieve Oscar, met gemixte gevoelens denk ik terug aan vandaag. Afscheid nemen is lastig, maar als er een deur dicht gaat, gaat er altijd een andere open. Wat ik vandaag over mezelf heb ontdekt, is dat er genoeg dingen zijn die ik kan proberen als de gedachten weer opkomen. Ik heb ook ontdekt waarvoor ik wil leven. Ik wil inspiratie, spelen, liefhebben en zorgen. We zijn nooit klaar. Gelukkig niet. Het geeft een fijn gevoel dat je nog even mijn backup bent. De maand was mooi, intensief en gaf voldoening. Elke keer als we naar buiten liepen, hadden we weer een uierschilletje gepeld. Nu voel ik mij levenslustiger, volwassener, meer verbonden en vertrouwend. Ik ben trots op wat we gepresteerd hebben. Hoi Casper. Niemand wil dood. Maar meestal willen we wel ergens van weg. En dus zit er aan de andere kant een behoefte waar we iets mee kunnen. Je snapt dat nu en hebt dat doorvoeld. Dus dat vergeet je niet meer. Jouw emotionele reis is een weg die velen gaan. Bij het verlies van één of meerdere ouders. Dus wat dat betreft word je een rolmodel. Voor hen die ook in die groef zijn komen vast te zitten. Het was me een eer en genoegen.
Als we naar Caspers ontwikkeling kijken, dan zien we eigenlijk dat hij van kind naar volwassene gaat. Emotioneel dan. En dat eigenlijk in die tussenruimte, tussen die twee, zitten 4 fases. En dus de eerste fase gaat heel erg over loyaliteit. Waarbij de fixatie heel erg op zijn ouders zit. En het kind eigenlijk niet bezig is met zichzelf, geen tijd ervoor heeft. In de tweede fase zie je dat we eigenlijk in conflict komen. En woede ontwikkelen. En ook zeg maar, eigenlijk ons met het trauma van de ouders bezighouden, dat gaan spiegelen. En dus worden we echt heel boos. In de derde fase zijn we ons aan het losmaken van onze ouders. Dus wat je bij Casper ziet, is dat hij, Casper, niet zijn vader is. Casper heeft dus leren dat hij recht heeft op zijn eigen gevoelens. Los van zijn vader. En dat hij die dus niet hoeft over te nemen. In de vierde fase zie je dat hij eigenlijk een rolmodel wordt en dat hij met zijn verhaal naar buiten gaat. Bijvoorbeeld met een documentaire. Dus dat hij dat deelt en dat hij eigenlijk op zijn eigen benen verder kan. Nou, deze beweging gaat eigenlijk over wat je niet moet doen. Dat gaat over rouwen. Wat je hebt los te laten. En deze beweging gaat eigenlijk over wat je wel hebt te doen. Hebt te leren. Een soort emotioneel achterstallig onderhoud. En dat gaat dus over bouwen. Dit zijn de fases die Casper wat mij betreft doorgaat. Om los te komen van zijn familie en wat hij allemaal heeft meegekregen. Om zijn eigen weg in het leven te vinden. Nou, ik denk dat ik veel sterker in het leven sta. De gedachten zijn ook veel minder hevig. Ik kan ze gewoon ofwel laten zijn, ofwel bevragen van... Hé, maar wat is er nou eigenlijk aan de hand, Casper? Wat wil je nu niet voelen? Ik hoef niet meer te zorgen voor een ander. Laat ik maar eerst eens een beetje voor mezelf zorgen. Zelf heb ik in mijn studententijd 2 vrienden, een huisgenoot en een clubgenoot, verloren door zelfmoord. Met de ene dacht ik echt wel van, nou, als ik met iemand nog een biertje om bij wijze van spreken drink, dan is het wel met die jongen. En dan kijken we terug op zeg maar, hoe dat allemaal geweest is in ons leven en zitten we grapjes te maken. Ik mocht ze super erg en ze snapte ook alle sociale spelletjes en zo. En ik vond het gewoon geweldig. Maar die zijn er wel uitgestapt. En dus dat is gewoon heel verdrietig. Dat is op dat moment ook zeker. Veel mensen begrepen dat ook niet. Maar dus daar zit voor mij ook een verdriet in. En ook hoe kunnen we die pijn en die levens die daar verloren zijn gegaan... hoe kunnen we die wel dat niet voor niets laten zijn geweest. Ik vind het verdrietig, denk ik. Dat iemand het gebrek aan verbinding eigenlijk ook zichzelf oplegt. Dus uit liefde eigenlijk voor bijvoorbeeld het heen gaan van anderen. Dan maar tot de conclusie komt van, ik kan het hier niet halen, dus ik stap er maar uit. Ja, dat thema is ook mijn thema. Het niet verbonden voelen en toch wel willen verbinden.
ik wil niet geloven dat de emotionele afstand die ik vroeger ervaarde, dat het is. Dat het enige is. Doordat ik die onmacht ken van het niet begrepen worden, niet gehoord worden, emotioneel niet contained worden, dat ik daar goed mee kan zijn. Dus ik herken dat thema heel erg. En het is gewoon verdrietig dat andere mensen daar ook mee rondlopen. En als je er dan iets van weet, dan heb je het ook te delen. Dan heb je de morele verantwoordelijkheid. Meestal zit ik wat verder van je af. Ja, daarom. Maar jij bent best wel groot eigenlijk. Zullen we beginnen, Wessel? Ja, maar gaat hij lang, bedoel ik dan? Ja, dat snap ik ook wel. Ja. We zijn niet heel dik. Nee, maar ik wil het even duidelijk hebben. Nou, ik heb natuurlijk, naar mijn idee, best wel lang met een geheim gelopen. Misschien was het ook een geheim voor mezelf, hoor. Dat ik dat zelf gewoon ook niet wou weten of niet wist. En met Oscar samen, ik heb wel eens gezegd ook dat jij een beetje de eerste bent waar wie ik dat dan zo benoemde. En dat vond ik dan nog heel spannend. En steeds vaker kan ik dit soort thema's het benoemen. En soms is het weer even lastig. Zoals bij deze filmdagen. Alleen ik merk wel dat ik daar dan wel weer vooruitgang in boek. En dan merk ik dat ik daar echt van opklaar. Omdat ik het dan met iemand kan delen. Omdat ik dan gewoon eerlijk kan zijn naar anderen, dus ook naar mezelf. En mezelf dus belangrijk genoeg vind om zoiets te benoemen. Dus het gaat in het algemeen goed met mij, ja. Ja, en ik moet ook wel zeggen dat als iemand dan zegt tegen mij van, oh ja, dit is de eerste keer dat ik het vertel aan iemand. Hè? Ja. Ik voel me dan ook altijd wel een soort van geraakt of zo. Ja. Dus ook wel, en ik voel dan ook wel het verdriet dat eronder zit. Dus de soort van, maar dat vul ik nu even in, hè. Maar dat is even, en de eenzaamheid. Ja, dat heel erg. En dan heb ik daar wel diep respect voor. Dat je dat dan durft te delen en toch die stap doet. Ik vond het wel grappig, want je had op een gegeven moment zo'n periode dat je zeg maar blij was dat je het had verteld. Aan mij in ieder geval. Iemand anders dan aan je beste vriend dan. Hè? Ja. Maar toen kreeg je ook die smaak wel te pakken. Dus toen bij elke sollicitatie bijna slingerde hij op tafel. Toen zei ik, nou Cas. En dus ik dacht eerst al van, ik laat hem eventjes. Hè. Het is even goed om daar een beetje mee te oefenen. Maar toen zei ik op een gegeven moment tegen Cas, misschien is het ook goed om een beetje te matigen. We gaan hem even duwen. Want de accu die maakt geen contact. Dus we duwen hem aan. Gaan we... Ja? Ja, dankjewel. Ik ga hem even nog eens vrijzetten. Je mag officieel nooit vriendschappelijk worden met je, met je cliënten of coaches. Of, dus daar zit echt een verbod op in de zorgwereld. Ja. Maar ja, ik heb wel altijd eigenlijk een hele goede band met iedereen met wie ik heb gewerkt. Ja. En dat voelt ook echt wel vriendschappelijk. Maar goed, dus het is een beetje de vraag, want zeg maar, we werken nog natuurlijk nu dat half jaar nog samen. Dus dan had ik nog een beetje meer afstand. Ja. Maar als dat ook afgerond is, dan kan je wat mij betreft in mijn privé-agenda en jouw verjaardag ook. Ja. Ja. En ik volg je natuurlijk graag gewoon in wat je nog allemaal verder gaat doen. En nou ja, wellicht zullen daar ook dingen samen in zijn. Maar wel iets minder intensief. Ik zei, ik wil wel nu goed kunnen slapen. Sommige dingen gaan niet per se weg. Nee. En dat hoeft ook niet. Het gaat erom dat je je ertoe kan verhouden. Ja. Kijk, je hebt natuurlijk 2 jaar lang die gedachtes gehad. Heel erg. Na het overlijden van je vader. En dus, dat is een patroon dat 2 jaar lang eigenlijk zich in je heeft een patroon is geworden. Ja. En dus, ik zeg altijd,
zoveel tijd als het nodig heeft om er te komen, Ja. zoveel tijd heeft het ook nodig om het weer af te bouwen. Ik sluit niet uit dat je op een gegeven moment hier helemaal niet meer aan denkt. Dus dat je misschien nog wel een keer zo denkt, oh ja, dat was ooit een periode in mijn leven. Ja. Dus dat sluit ik niet uit, laat ik het zo zeggen. Nee. Ik ben dus 24 geworden, dan mag ik een zwaardere motor gaan rijden. En mijn vader heeft altijd motor gereden en ik denk dat het ook een beetje daaruit is ontstaan. En nu mag ik dus binnenkort, als mijn garage up-to-date heeft gemaakt, dan kan ik die van mijn vader rijden. Dat wist ik niet. Nou, maar gewoon, ga je het aan mij vertellen? Je wou het ook horen. Ja, het is de motor van mijn vader. En het is wel gek of zo, want mijn vader heeft me nooit zien rijden op een motor. Omdat hij dan toen al overleden was. Nee, maar ik vind het oprecht echt leuk dat je eigenlijk via deze manier ook nog de weg naar je vader Ja, toch vindt. Ook in het hier en nu. heel praktisch, hè? Ja. Ja. Dus dat gun ik je. Ja, mijn grote oproep is wel aan iedereen die dit ook kijkt. Er is altijd een weg naar buiten. Er is altijd een weg naar contact. Er is altijd een weg naar verbinding. Ook al heb je hem nog niet gevonden. En het kan even duren voordat je hem hebt gevonden. Voordat je de taal, de precieze woorden, de manieren hebt gevonden. Maar het kan wel. Ja. En daar wil ik gewoon in geloven.